Daar ligt de sterrenpels, de van allemaal. Daar ligt de sterrenpels, de van ons allemaal. Dat zit de minst bij een waarzegster. En hij vraagt haar, ja, wat zou je anders vragen? Hij vraagt haar wat er gaat gebeuren. Ik zie, zit de waarzegster, ik zie, en ze wrijft zo eens over haar kristallen bol. Ik zie dat ons schoonmoeder morgen iets dood is. Ja, zegt die mens, dat weet ik goed, maar werd goed vrijgesproken.